Nederland heeft internationaal een reputatie op het gebied van waterwerken. Denk aan het Deltaplan, de afsluitdijk of het droogleggen van hele polders. Toch waren we niet de eerste die het element water wisten te bespelen. Het waren de Romeinen die reeds rond het begin van de jaartelling kanalen en dammen aanlegden. Het waren excellente wateringenieurs. Een van de meest opvallende waterwerken lag hier op de splitsing van de Waal en de Rijn. Een grote strekdam gebouwd door kroonprins Drusus rond het jaar 10 voor Christus. De dam stond dwars op de Waal. Zo kon het Waalwater deels naar de Rijn stromen, net zoals de dam die nu nog in het Pannerdens kanaal staat. Maar, let wel, die is 1700 jaar later aangelegd. De Romeinse dam in de Waal maakte de Nederrijn beter bevaarbaar. De Rijn was ook toen de belangrijkste rivier van Noord-Europa. Het was dé verbindingsroute voor handel en troepenverplaatsingen en vormde tevens de noordgrens van het immense Romeinse Rijk. En de dam leverde nog een voordeel op. De Betuwe werd een stuk beter verdedigbaar. Zo verrezen langs de rivier tientallen forten, castella, om de opdringerige Germanen buiten te houden. In 1938 vond men tijdens baggerwerkzaamheden een altaarsteen van de soldaat Marcus Mallius. Mallius was, volgens de inscriptie, gelegerd in Carvium bij de Dam. Carvium was een Romeins fort dat in die tijd door de beroemde geschiedschrijver Tacitus beschreven werd. Het baggeren leverde voorts karrevrachten Romeins puin en wapens op. Die werden gevonden ten noorden van het eiland in de Biland. En daarmee was Fort Carvium eindelijk gelokaliseerd. Geschiedschrijving en archeologie reikten elkaar de hand. Het Fort Carvium lag dus op een strategische plek en van hieruit controleerden de Romeinen de twee rivieren. De Romeinse dam in de Waal maakte de Nederrijn beter bevaarbaar. De splitsing van Rijn en Waal werd ook in latere tijden bewaakt. Zo ligt hier aan de overkant Fort Pannerden uit 1870. Een verre nazaat van het Romeinse Fort Carvium. In de 4e eeuw vertrekken de Romeinen en Fort Carvium en de dam van Drusus worden door de rivier verzwolgen. De restanten liggen nu op de bodem van het uitgegraven grindgat de Biland. Een mooie verbeelding van onze veranderende relatie met de eeuwig stromende rivier.